jongens, welkom bij een nieuwe video. Vandaag heb ik een pakketje aangekregen, maar eerst ga je dit laten naar beneden gaan. Ik ben hier met Alessio. Ik ga iets laten neerlaten gaan en dat is iets dat heb ik aangekregen. Wat zou het zijn? Ze zeiden dat er iets in staat. Waar is dat? Een cameradrone. Hoorde je dat ook? Was de deur wel precies? Kom, we gaan eventjes kijken. Stond de cameradrone op dat ding dat ik had aangekregen. Dus ik weet niet waar dat hierin gaat zitten, maar ik vermoed een cameradrone. Want dat is al dat dingetje stond. Ik heb geen mes, dus het zou met... Oh, dat klinkt echt zo. Ik kan het ook zo doen. Zo met de schaar en dan zo. Ja, dat gaat ook. Oké, jongens en meisjes. Ik zet eventjes die randjes hier nog knippen. Oh, ik ben zo benieuwd. En dat is hier zwarte. Dat kan toch geen cameradrone zijn? Nee, dat gaat nooit van zijn leven een cameradrone zijn. Gaat dat een Pokémon Elite Trainer box zijn? Ja, kijk, dat is echt een Pokémon Elite Trainer box, hè, jongens en meisjes. Kijk hoe lijp. Het is gewoon echt een Pokémon Elite Trainer box, hè. Hoe op die? Nee, jongens. Ik heb een cameradrone besteld. Maar als jullie goed kijken, zal ik het eventjes openmaken. Alessio, kijk maar op de camera of ik het goed openmaak. Oh. Ja, dat bedoel ik dus. Nu dat mag niet uit. Voilà. Zie je het goed? Sorry. Wat zou het zijn? Wacht, ik denk dat ik het andersom moet doen. Dun, dun, dun. Zotte drone heb ik besteld, jongens. Holy shit. Kijk, jongens, ik heb een drone besteld. Dat ziet er nu niet uit als een drone. Nee, maar kijk hè. Ik ga eventjes buiten de camera iets doen. Als het open doet. Oh, wacht. Deze moet eerst open. Amai, wat voor dingen heeft dat? Dit lijkt er wat meer op een drone. Kijk hè. Jongens en meisjes. Ja, ik heb een drone besteld. Kostte heel veel geld. Hier van boven, hier zit een camera. Ja, dat lijkt het te knipper. Zo rood. Nee. En hier beneden zit ook nog een camera. Die dus. Maar dat zal zo'n camera zijn dat ze zo naar boven en naar beneden kan. Ja, jongens en meisjes, kijk eens aan. Ik heb een drone besteld. Oké, jongens. Alessio, geef maar een... ik zal eventjes een dingetje geven. Als jullie kunnen zien, zien jullie hier lichtjes. Ik zal die zo aanzetten. Je hebt hele rare propellers die daar raar zitten. Heel flexibel zijn. Ja. Aan de onderkant een antenne, dat is dat grijs lintje. Hier zouden we ook eens een camera moeten horen. Die zit er niet, maar dat stond er wel op. Hier van boven, hier zit nog een camera. En dan gaan we eventjes kijken, want hier van achter moet normaal gezien de batterij in. Oh, dit is de batterij. En hier ook. Twee batterijen. Dit is de drone. Maar wat zou deze zijn? Dat zijn nog batterijen. Ik heb er super veel besteld. Ik heb er vier batterijen bij besteld. En er zit nog eentje in de drone. Had ik niet gezien dat één batterij 36 minuten kan? Ja, één batterij kan 40 minuten. Dan hebben we hier de drone, het kastje van de drone, de antennes. Ik denk niet dat hij heel veel nut heeft, de antennes, omdat er niet zoveel draadjes in zitten. Dan normaal gezien zit hier nog iets waardoor je je gsm in kan steken. Ja, voilà. Oh. Kan je gsm in steken. Voilà. Dat is de aanknop. Wacht, ik zal eventjes een backup geven over het kastje. De consoles komen altijd terug naar het midden. Dit is aanknop. Dit is automatisch landen, automatisch opstijgen, denk ik. Of dat was niet.
is draaien, tikken, naar een punt. Ja, ik snap ook niet wat dat is. Ja, dat is zo jouw kan volgen. Ja, ik weet dat niet. Dan staat hier ook nog standje 1, 2 en 3. En dan was de drone dan al. Dan doen we hier... Een handleiding, dat niet zo leuk is. Schijt aan deze handleiding. Het komt echt gewoon terug naar ons. Oké. Ik heb een schroevendraaier die krijgt dezelfde schroevendraaier is. Als ik weet niet waar het is nu. Wacht hè, daar zit. En daar. Kijk hè, dit is dus de schroevendraaier van AliExpress. En dit is de schroevendraaier dat ik erbij kreeg. Van Amazon. Ik krijg hetzelfde voor mij. Dan hebben we al twee schroevendraaiers. Dan ga ik er nog iets uithalen. We hebben iets om rond jouw propellers te doen, zodat die niet beschadigen. Dat is heel handig. Zal ik er ook gelijk even op zetten, jongens? Nee, ik denk dat daar zo op moet. Ja, wacht hè. Zo langs de propellers en dan hier aan. Niet. Ik denk er zo op een keer. Nou, de propellers pakken dan maar door, hè. Wacht even, jongens. Ja, nee. Oké, dat regelen we een andere keer. En wat dus krijgen we er nog allemaal bij? Nog chupakjes voor op de console te zetten als die eraf zijn. Huh? Nog wat. En we krijgen er ook nog iets. Extra propellers, denk ik. Nee. Ja, dat zijn propellers. Ja, 3 extra propellers. We hebben ook nog het kabeltje om op te... Wow. Op te laden. Hier hebben we het belangrijkste van al, denk ik. De E88 Pro drone. Onze 7 tips, bla bla bla. De kwaliteit waarschijnlijk. Wat? De kwaliteit waarschijnlijk. Ja. Jongens, zet er nu eventjes op pauze als je dat wilt lezen. Voilà. Wij gaan nu ook eventjes dat lezen, tot ze biedt. Oké, jongens, dit is dus de drone. Ik zal hem eventjes hier zetten. Dan hebben we het kastje. Ik zal... Ah, het kastje zit nog geen batterij. Een kantje door, jongens. Ja, toch dat. De batterijtjes. Ik heb alles gisteren al voorbereid. Dus geen schrik dat we hier niks hebben. Een kantje door, jongens. Kijk maar eventjes hoe mooi dat die drone is. Oké. Dat ging aan. Ik kijk, hier staat ook echt zo drone. Drone. Oké, zet de drone maar aan, Alessio. Dat is, doe dat wel in beeld, alstublieft. Ik denk niet dat daar een batterij in zit. Heb jij die er niet uitgedaan? Oh. What do you think? Oh, ik heb nu echt schrik. Zo. Oh, nee. Oké, Alessio, pak de camera maar. We zullen gaan filmen. Buiten. Ja, oké, jongens, deze gaat niet zo goed komen hoor, denk ik. Oh, oh, oh. Bob. Zeg niet dat het nu al waar klote is. Ik snap dus de ballen van deze drone, hè? Die steen niet eng. Dat van dat ding. Nee, pak. Lennon, wat doe jij? Zo maak je mijn kamer wel. Is je vuile drone. Jongens, ik ga eventjes het plannetje nog eens lezen, want ik ben een beetje bang van deze drone. Ja, een beetje. We hebben een beetje een trauma opgekomen van deze drone. Ik vind dat gewoon een eng speeltje, zo. Zo de camera wel. Ja, dat lijkt een kleine baby. Oh, misschien kun je het hier aftrekken. Je gewoon een camera. Ja, het aftrekken en dan hier op Lego zitten. Dan kun je zo... Hallo, vandaag gaan wij een nieuwe video maken over Lego. Oké, jong, zet maar eventjes op pauze, Alessio, want we gaan eventjes nog dit plantje doen. Misschien een beetje veel lawaai, maar dit is de droom van de
Oké, jongens, heel goed begin van de video. Begin, dat kan ik eigenlijk niet zeggen. Maar voor ons is het een begin, want we zijn even een maand later. Oké, deze pamperding gaan we even... Ja. Sorry voor de vertraging. Oké, verder met de droomvideo. Oké, alles staat op beeld. Dan ga ik me hier zetten. En dan, ja, jongens, jij kijkt of alle beelden goed zijn. Jammer. Oké, dit wordt... ik had in de vorige video... Wat? Dopje. Dat ook. Ja, oké. In de vorige keer dat we dit hebben gedaan, zei ik dat we camera gingen doen. Daarnet. Ja, voor jullie is het er net, maar voor ons is het een maand geleden. Ik denk dat ik zei dat we camera gingen doen, maar dat is er niet van gekomen. We kunnen dat nog wel proberen. Ja, we zullen dat in de toekomst proberen. Zobiet, misschien met mijn gsm kun je dat toch zo. Zo. Maar pauper. Pauper. Sorry, het scheelt wel van mijn pauper. Oké, jongens, eventjes kleine vertraging. Deze doen we ginter. Voilà. Maar hoe moet dat dan zo? Ja, hierom. Wat de f... Zo. Gaat daar zo eens in. Dan lijkt het dat voor knopje gsm. Broer, kijk hoe ver dat open kan. Ah. Oh. Ik denk dat jouw gsm zo groot is, hè? Ik heb wel een iPad daar dus ik alleen eigenlijk. Oké, welke waren we opgeladen? Normaal is het deze. En is dat dan een app dat wij moeten doen? Ja, eventjes in de kont van de droom. Dit is de mooie droom. Zijn lekkere oogjes en zijn mond. Ham. Ik kan kijken welke app dat is. En nu gaan we dit in zijn kont steken. Kijk of dat beelden goed zijn. Kijk, dit ja, is zijn, dat is perfect. Dit is zijn bakkes en zijn ogen. En nu gaan we die accu in zijn kont steken. Oké, nu zit de accu in zijn kont. Dan gaan we nu eventjes zijn teringflappen openmaken. Wauw, mobiele data uitgeschakeld. Oké, even dit aan de kant. Oh nee, het is echt zo, altijd zo pijnlijk als een 4G op is. Hè? Mijn 4G zat nooit op het raam. Ja, die van mij wel. Ik heb het nog niet. Oké, eventjes kleine. Dan moet jij wel meer betalen. Ik heb liever de 4G opgeraakt. Ik moet niet. Maar dan is dat bijna zo. Dat is bijna nooit dat 4G van mij opgeraakt. Ik weet zelfs niet of ik een limit dat heb. Ja. Ik denk dat, want ik heb dat nooit opgebruikt. Ik heb deze ene pauper ding. Werkt voor geen meter dus. Jawel. Maar is gewoon gevoelig. En dan ben ik een beetje bang dat het stuk gaat, want het heeft wel me veel geld gekost. Zo'n drone koop je natuurlijk niet zomaar, hè? Ja, en ook helemaal niet af eBay of zo. Of iets van die dinges. Ja, maar dit is echt wel een profsite. Ja. Ik denk niet dat deze kastje vol zit met batterijen. Wat denken jullie? Laat nu in de comments achter. Zit er batterij in of niet? Jullie moeten dat eigenlijk nog wel weten, hè. Om daarnet hebben jullie gezien dat daar batterij in zaten. Ja, maar nu heb ik die er eventjes uitgehaald. Want... Hey, Alessio, maar wanneer maak je nog eens meer aan de motocross? Want de kijkers vonden dat heel leuk. Ja, alleen als wij op deze video meer dan 20 likes halen. Ja, 20 likes, al sowieso meer. En meer dan. Als we 20 100 likes. 100 weergaven. 100 weer? Nee. Jawel, dat gaat lukken. Als jullie deze video 100 keer bekijken en 20 likes geven, dan komt er nog een motocross video aan.
Ja, en vroom, vroom, hè. Vroom, vroom, ja, vroom, vroom. En dan heeft een nieuwe motto, dus extra vroom, vroom. En die andere staat spettig genoeg. Oké, even een special effect. Oké, nu gaat het echt bezig met het echte werk. Even de video op stop zetten, jongens, want er komt iets aan. Hey, jongens, dit is de rol. Ik ga even belgen. Even, als jullie geluid te luid staan, even uit. Ja, daarom dus. Een van de twee is af en een van de piek. Dat is niet. Dus als jullie mijn camera... Oké, ik zit echt in een heel verkeerde positie. Als jullie mijn camera... Yo. Als jullie mijn camera de video met je gaan trouwen, dan gaan zien. Oh, yo. Zit toch wel light. Als jullie de video met camera willen zien van deze drone. Ja, kijk maar. Goed, heeft de camera. Dan moet deze video, wat we er net allemaal hebben gezien, En dan doen we met camera. Ja. Oké, Ja, dit komt niet goed, jongens. Ik krijg echt nu al een trauma. Wat zit je aan mij te voelen? Jij hebt de controller ook of niet? Ja, wat moet ik hierover zeggen? Het werkt pretty cool. Maar het is wel wat heavy. Ja, en is zo, jij moet dat iets meer hier of wat? Ja, maar. Dat is een 160 euro drone dat wel wat kost. 160. Oké, oké. Ja, ik zou dat niet doen, of anders vliegt het direct tegen de dak. Oké, ik film zeker, want het is een freak. Ja, nee. 2, 1. Durf jij jouw vingertjes, jouw vinger zo ertussen te steken als ik dat open? Nee, zot. Okay. Ja, dan breekt dat niet waarschijnlijk ook af. Maar ja. En dan is mijn vinger ook gebroken. Dat is niet zo mooi. Oké, dan mag ik nu? Liever niet. Ja, ik heb ook een drone hoor. Wel zonder camera. Wat dat fouten doet is... Error. Vleugel niet. Vleugel niet. Vleugel niet. Ja. Oké, ik weet niet wat er gebeurt.
je acties allemaal wat klopt zijn. Dat is niet helemaal. Ja, jongens, ja. Ja, de accu's al wel leeg staan, ik heb die niet echt. Oké, dit was echt een leuk projectje. Ja, ja. Is er nog iets dat jullie moeten weten? Ah, en jongens, ook op de volgende video, als jullie veel abonneren en ook de job. Heel veel likes en weergave, dan gaan wij de volgende video deze Pokémon pak open doen. Als jullie weten, als jullie weten hoe dat die echt noemt, zet het dan in de comment. Zeraora, wat de bada, zeraora, dat met de bada. Oké, dat lijkt Chinees dus. Oké, jongens. Jullie eventjes niets van deze video. Vinden jullie dit een mooi logo? Ik heb het zelf ontworpen. En als jullie een mooi logo vinden, dan liken jullie deze video. En dan kan ik zien of jullie deze mooi logo vinden. En dan zal ik het erop zetten. Hè. Die hebben wel maar zo'n saaie feitje. De saaie foto recht aan. Maar oké, dan gaan we hem even inpakken, want dat is ook spectaculair. Je mag je wel lager filmen. Oké, die is de doos. Ja. Heel fascinerend. Heel fascinerend, hè. Oké, en dan ga ik nu even deze veiligheidsklipjes eraan eraf doen. En nu het satisfyingste van. Oeps, error. Oeps, niks. En nu is het een mini klein dingetje. En nu kan het terug zijn kot in, bedoel ik. Hey jongens, als jullie willen dat ik ook een drone met camera koop, abonneer dan zeker en dan weten wij dat ik er ook eentje ga kopen, maar niet dezelfde dag. Nee, betere kwaliteit. Ja. En papa gaat ook. Ja, die gaat ervoor sparen. En jongens, jullie kennen toch waarschijnlijk Joe, de radiozender Joe FM waarschijnlijk. Zo, in de ochtend zijn dat. Sven en Anke, My big brain. Sven en Anke in de ochtend. En dat is ook het enige wat ik luister. Ik heb er nog. Dan luister ik dat. Ja, dat mag van mij komen, zo te zien. En die hebben de lach van Joe georganiseerd. Nou. Ach, een Nederlander heren. Oké, maar wat zouden jullie doen als jullie de lach van Joe winnen? Die staat ongeveer op 23.000 euro. Zo'n mooi prijs. En dan moeten jullie gewoon naar Joe gaan. Dan moeten jullie, dan gaan ze een lach laten horen. Gaan ze een lach laten horen. En die lach moet je, dan moet je raden van wie dat die lach is. Ja, dat kan ik heel goed lachen. Ja? En zoals ze liedjes horen, hè. Kom, in de video. Ik zal wel filmen, ga jij? Oké, dat doen we wel in een andere video of zo. Een video van Pokémon. Dan gaan we. Oh, yo, check deze toffe ding, man. Holy Peter. Ja. Oké, en wat zou jullie doen als jullie ongeveer 25.000 euro winnen? Waarschijnlijk als jullie deze video doen. Wat zullen jullie daarmee doen? Zet hem maar in de comments. Als ik de comments open krijg. Want dat is ook nog een groot probleem. Hè? Wat zouden jullie daarmee doen? Ik zou op zich voor de papa van Meisje hier, mini 3 of 4.000 sparen. Vier sparen. Dan zou ik daar een mini-bier voor kopen. Wat zou ik ermee doen? Ik zou dat echt kopen en voor mij natuurlijk ook eentje voor de content. Content. We zitten in een content. Nee, wat is een tent? Waar is de tent? Ik zie geen tent. Ik zie alleen een dak. Oké, cool.
Ja, oké, okay, dan ga ik nu de outro doen. Dus je mag ogen gaan staan. En ik ook gaan weer staan. Ik heb iets met troon. Voor mijn pakjes. Oké. Okay. Ja, zo wat ik zie je. Ja, die zien ook dat hij op boeken staat. Zie je dat hier op staat? Ja. Dan moet dat hier, zo dit. Ja, die zien alles. Nee, maar het is de bedoeling dat die dit stuk aan zo. Is dat daar? Ja. Wacht niet. Ja, stop, stop. Ja, die zien nu tot hier. Oké, jongens, dankjewel voor het kijken naar deze video. Hopelijk vonden jullie het een leuke video. Waarom doe ik? Geen idee. Hopelijk vonden jullie het een leuke video. Als we dit meer moeten doen, dan moet je mij geld geven, want ik heb daar het geld niet voor. Zakgeld? Ja, jij denkt ik krijg wel zakgeld, maar dat kan niet. Ik krijg geen zakgeld. Oké, dankjewel voor het kijken. Like en abonneer. Wat die? Voel ik erin op. Zoek mijn mokken van een stuk. Zo is het echt natuurlijk. Zeker zo gaan die echt totaal niet stuk. Als ik die zo. Mijn kanttrap gaat echt niet stuk. Hè. Dus dat, eigenlijk wat ik wou zeggen, weet ik niet meer. Ah jawel. Dank je voor het kijken. Ah jawel. Jongens, like en abonneer en tot de volgende keer. Bye!